choreograaf van de productie. En ik zing en dans ook zelf mee in de productie. De productie gaat erover dat er 2 bussen op koolwedstrijd zijn geweest. En die hebben tegen elkaar de wedstrijd gehad. Die komen in slecht weer terecht. En dan komen ze door het slechte weer komen ze vast te zitten in een oud kasteel. En in dat kasteel daar leeft nog een geest die niet over is kunnen gaan. Die geest is niet over kunnen gaan omdat er vroeger iets is gebeurd in die stad waardoor die dus geen vrede heeft kunnen vinden. En een aantal koorleden gaan dan op zoek naar waarom die geest daar nog is. En ik denk dat iedereen naar deze bosrijk moet komen omdat het gewoon de muziek is op een heel hoog niveau, de zang is op een hoog niveau. Er zit heel veel dans in, er is heel veel te kijken en dat is ook gewoon op een hoog niveau. En ik denk zeker voor een amateurvoorstelling eigenlijk dat het semi-professional is. En dat het gewoon echt spettert de show. Dus kom maar kijken.